Coach Erik Wolsink zocht zijn ploeg goed uiteenzetten in de eerste fieldfinale uit de clubhistorie van de Gediksters. LDODK komt zelfs op een 4-1 voorsprong. En goed 300 supporters liepen erin. Maar in de ren van de eerste helte komen de Amsterdammers weer om. Hier een doelpunt van Mark Broeren, korfballer van het Ier. En bij het skoft staat Blauw-Wit maar 1 punt voor. Alles leek het dan nog mogelijk. Maar in een paar minuten na de pauze slagen de Amsterdammers een god van 5 punten. En elke score van LDODK wordt daarna beantwoord met een 10 goal. LDODK verliest de fieldfinale met 22-12. De start weer nog aardig. Maar daarna hebben we nooit het moment echt heel goed in de wedstrijd zitten. En dan ja, die fase na rust, daar gaat het even hut. Dus komen we 4 of 5 goals achter. En ja, we zijn er net aan te pas komen. Het schotpercentage is vissen te liggen. We hebben nog kansen gehad. En bij ze vorige week erin gingen ze de Jood net in. Ja, dan krijg je het lastig. En dan is het zonde dat je maar 12 doelpunten maakt. Maar goed, ik denk, ik wil Jood net laten verpesten op de prestatie van het seizoen. We hebben een heel mooi seizoen gehad en weer toch maar mooi tweede van Nederland worden. Dus ik ben alsnog wel trots, ondanks dat het heel erg balen is.